Français. Bonjour. Is wat geweest? Ja, dat is nou even waar. Ja, dat kan. Dat is niet wat ik gedaan heb. Zomaar ineens. Nee, goed. Dat is gewoon doet dat is. Mooi dat stopte mee. Dat ik ga zoeken. Till next time. Bye. Ja, dat had hij wat brommen, hè. Misschien, dan bromt het iets. En, nou, ik had niks veranderd voor de rest. En, ja. Nee, zo zien we maar weer, hè. Ja, dan bromt het iets en dan gaat het, ja, gaat het rondzingen en doen, ja, dat weet je toch wel gauw. Ja, maken er wat van. Hé, mensen, tot de volgende keer. Tot ziens. Bonjour en à bientôt, hè.